Ergens, in de vele verhalenbanken die her en der zijn aangelegd om uit te kunnen putten wanneer de wereld een vertelling nodig heeft, moet de fabel zijn terug te vinden die ons zegt dat men bij zijn aankomst in het Rijk der Doden één kenmerk moet melden, slechts één, dat het hele voorbije leven typeerde. Een zin van Dimitri Verhulst uit Mevrouw Verona daalt de heuvel af, omdat vertellingen moeten helpen onze sterfelijkheid te overbruggen. Koning Donderbuik gaat op de toppen van zijn tenen staan. Hij sluit de ogen, neuriet een melodietje en houdt zijn handen boven zijn hoofd. Hij maakt een pirouette en zegt dan stilletjes: ik droom dat ik een balletdanser ben. Dan kan ik dansen op een podium en kijken alle mensen naar mij. Een leuk kort stukje uit het verhaal De Droomdraak van Anissa, mijn schrijverscollega. Want ja, als balletdanser droom je er iedere dag van om op een podium te staan. Waar alles is sinds heugenis. Een zin uit een van mijn meest recente gedichten, Yellow Brick Road, omdat je met enkele woorden duizenden beelden kan oproepen.